U bent weer even thuis, hè? Ja, ik speel een thuiswedstrijd. Ja. Ja, hoe lang bent u hier nou weg? Een paar maanden? Ik was hier 21 augustus nog één dag per week in dienst. Ja? Ja. En nu, minister, hebt u geen spijt? Nou, ik had in het begin wel had ik het er moeilijk mee. Ja. Ik vond het fijn om hier te werken. En ik werkte 4 dagen in de week in Den Haag bij de Gezondheidsraad. En ik vond het allebei enig. Ja. U bent arts ook, hè? Ja. Dus eigenlijk een heel mensenleven betrokken geweest bij de gezondheidszorg. En hier in het ziekenhuis ook. En nou, ik neem aan dat u dat met enige passie heeft gedaan. Jazeker, en nu, ja. En nu staat u daar zo ver vanaf, toch? Ja, je staat er ver vanaf. Maar aan de andere kant weet je precies voor wie je werkt. Omdat je zo lang in de gezondheidszorg gezeten hebt. Hè? Dus je ziet de mensen voor wie je het allemaal doet, zou ik maar zeggen, toch niet geaarzeld voor je. Ja, ik heb natuurlijk wel geaarzeld. Iedereen aarzelt denken, wie wil er nou minister worden? Maar je krijgt dan een dagje de tijd om er nog eens goed over na te denken. En dan moet je dan ja of nee zeggen. Dan heb ik maar ja gezegd. Ja, op grond van wat? Nou, ja, Hans van Mierlo die vroeg het mij dus. Hè. Die kan ontzettend mooi praten, zoals iedereen weet. Dus die had een heel verhaal. Ja. Ik begon met te zeggen, daar ben ik toch te oud voor. Toen zei hij, ja, maar ik doe het ook en ik ben nog een jaar ouder. Dus dat argument was al weg. Ja. Ja, en hij zei, wij willen eigenlijk graag iemand die juist niet zo'n uitgesproken politicus is. Want de gezondheidszorg heeft meer behoefte aan iemand die de gezondheidszorg goed kent dan aan iemand die er zo erg politiek tegenaan gaat. Ja, nou, die kent u. Gezondheidszorg kent u natuurlijk van binnen en van buiten. Maar wel altijd van de, ik zal maar zeggen, van de dokterskant. Hè? Weet u wat het betekent om erin te liggen eigenlijk? Ik heb 1 keer 5 dagen in een ziekenhuis gelegen. Ja, toen mijn jongste kind geboren werd. Ja? Ja? Dat is mijn enige ervaring. Ja. Nou, ik vond dat ik veel te veel betutteld werd. Ja? Toen nog. Dat gebeurt hopelijk minder nu. Maar verpleegkundigen die waren erg autoritair tegen mij. Mocht mijn kind niet voeden wanneer ik dat wilde. Alleen als zij zeiden, nu is het zover dan. Ja. Mocht het kind aan de borst en zo. En het gekke was, ik deed ook nog wat ze zeiden. En later dacht ik, ik was eigenlijk gek. Ik had gewoon moeten zeggen, het is mijn kind. Ja, en, ja dat gebeurt natuurlijk. Uw man was ook arts, hè? Ja, die was ook arts, ja. Ja, weet u, ik... soms zie je iets. Ik zag een foto, laat ik het zo zeggen, een paar weken geleden. In Elsevier. En die vergeet ik mijn hele leven nooit meer. En ik wil hem u ook laten zien. Het is deze foto. En als je ernaar kijkt, dan komt er eigenlijk maar 1 ding in je hoofd op. En dat is, moet dat nou? Ja, dit is misschien iemand die voor wie het niet erg zou zijn als die niet meer zou leven. Ja. Ja. Die is er wel heel erg aan toe. Maar wat je ook in de foto ziet, vind ik dat er mensen zijn zoals die verpleegkundigen die lief voor zo iemand zijn. Die toch, hoe akelig het ook is, zich voor zo iemand inzetten, troosten en zo. Dat vind ik fantastisch, dat mensen zo dat werk doen. Ja. De vraag die dan in je opkomt natuurlijk is, moet je iemand alles aanbieden wat er is aan medische zorg? Ja, dat kan inderdaad wel eens een probleem zijn. Ik denk dat mijn uitgangspunt is dat mensen zoveel mogelijk zelf moeten beslissen, patiënten dus, over hoe ver ze nog willen gaan met soms hele moeilijke, pijnlijke, ingrijpende behandelingen. Het is de taak van de artsen om dan uit te leggen, kijk, dit kunnen we nog doen, maar dat heeft behalve voordelen ook bepaalde bezwaren. U zou zich daar ziek van kunnen voelen, misselijk. Er is kans dat u het misschien toch überhaupt er niet langer doorleeft. Nou, zo'n soort gesprek waarbij je probeert zo eerlijk mogelijk het te vertellen. Wel in een soort taal die de patiënt begrijpt. De patiënt de patiënt die beslist dan uiteindelijk toch, denk ik. Ja, maar is een patiënt daar nou, want daar hebben we het dus heel veel over, hè? Van steeds meer dialoog tussen een arts en een patiënt. En dan denk ik, ja, is een patiënt daar nou eigenlijk toe in staat om die beslissing mee te nemen? Als je ervan uitgaat dat in de meeste gevallen iedereen altijd zo lang mogelijk wil leven. En als ze het je aanbieden. Nou, kijk, het technisch kennisniveau van de arts en de patiënt is en blijft totaal verschillend. Maar op het emotionele niveau kan de patiënt natuurlijk die afweging wel heel goed maken. En moet die ook eigenlijk zelf maken.
Aan de andere kant zijn er patiënten die zeggen, ik vertrouw mijn arts volledig. Als die zegt, als ik u was, zou ik me laten opereren of niet laten opereren. Nou, dan ga ik gewoon mee. Dat is natuurlijk ook prima. Het is ook een beetje aftasten van, wat voor patiënt heb ik tegenover me? Hoe ver wil die gaan? Ja, nou is het met de eed van Hippocrates. Ja. is het natuurlijk zo dat je als arts het leven van een patiënt zo lang mogelijk moet rekken. Hè? Die eed is misschien wel verouderd. Ja, in de tijd van Hippocrates kon men het leven praktisch niet rekken. En als je het dan kon, natuurlijk deed je het dan. Hè? En artsen staan natuurlijk in dienst van het leven. Dat is de eerste opdracht, zou je kunnen zeggen. Maar wij kunnen tegenwoordig menselijke lichamen bijna eindeloos in leven houden. We kunnen alles kunstmatig vervangen. De functie van het nieren en de longen en noem maar op. En dan kan er heel vaak een moment komen dat je zegt, het leven zou nog wel wat gerekt kunnen worden, maar de kwaliteit van dit leven is zodanig volgens de patiënt zelf dat die terecht zegt, laat mij maar. Ja, moet je die eten eigenlijk niet veranderen? Nou, eigenlijk legt geen enkele Nederlandse arts die af voor. Dat wordt altijd wel gedacht, maar dat is helemaal niet zo. Dat beloof je niet, nee. Nee? Nee, je belooft meer dat alles wat je ter kennis komt, dat je dat als vertrouwelijk zult bewaren, dat soort dingen. Maar niet, je belooft niet dat je nooit iemand zult laten sterven op het moment dat hij dat zou willen. Nee. Nou, is denk ik, hoe je het ook wendt of keert, is het gezag van een dokter is groot, hè? En wij zijn er allemaal aan toe, en daar houden we ons ook allemaal mee bezig, dat je wilt dat patiënten mondiger worden. U zei het zelf, toen ik in het ziekenhuis lag, toen dacht ik, nou, wat zitten ze me te betuttelen en ik doe het ook nog. Aan de andere kant is het zo dat die medische wetenschap steeds meer kan. En die dokters dus steeds meer kunnen en steeds meer weten. Dus dat eigenlijk dat gapende gat tussen een patiënt en een dokter steeds groter wordt. Hoe moeten wij nou dat als patiënt bijhouden, zodat je mee kan beslissen? Misschien kan het wel helemaal niet meer. Nou, een goede arts die kan zich uitdrukken tegenover een patiënt in een eenvoudige Nederlandse taal, zodat de patiënt toch begrijpt waar nou het beslispunt ligt. En dan moet je niet gaan werken met dit gehalte is zoveel, allemaal getallen over iemand uitstorten of zo. Nee, probeer het maar eens even uit te leggen alsof je het aan je eigen vader of moeder moest uitleggen, die dan geen arts is, hopelijk. En op die manier bedoel ik het meer. Ja. En verder, ja, de geneeskunde die gaat steeds maar verder. Maar het is natuurlijk ook wel prachtig. Het is natuurlijk ontzettend fijn dat er telkens toch weer ziekten zijn waar we een behandeling voor vinden. Dus mensen doen vaak zo zorgelijk over die geneeskunde. Die ontwikkelt zich maar. Waar gaat dat heen? Nou, in de eerste plaats zou ik zeggen, het is fijn dat er telkens vooruitgang is. Alleen, ja, ergens is er vaak een grens. Vooral omdat we mensen zo tegenwoordig zo heel oud kunnen worden. Ja. Dan kan het heel goed zijn dat iemand zegt, ik ben gewoon eraan toe om met leven te stoppen. En laat mij nou maar, haal maar niet meer alles uit de kast. Ja. Tot zover, dank u wel. Maar ik kom u zo nog wel weer tegen. Dank u wel, mevrouw Borst.